kenmerk, waar alle soaps om draaien, is romantiek. Heel goed, Connie. Romantiek. Veel romantiek. Ja. Ja. Hoe zou jij nu als Lars de Wulf, CEO... dat is belangrijk, hè? Ja. CEO van Fashion. Hoe zou jij mij je liefde betuigen? Ja? Oké, zit je klaar? En dat moet ik nu met u doen. Natuurlijk. Oké. Zit je klaar? Ja. Oké. Ja, goed. Dit is nu... we gaan erin, hè? Oké, we gaan erin. En muziek. Sonja, Ja. nu hadden ze mij gezegd dat hier veel schoon vrouwvolk was, maar Ja. zo schoon. Ja, ik weet het. Uw ogen, Ja. uw benen, Oei. Ja. uw stem. Ik moet u nog iets zeggen. Ik ben niet wat dat je denkt dat ik ben. Dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit, Sonja. Ik neem u wel zoals gezegd. Aan mij, dat vind ik heel lief. Ik wou dat ik een traan van u was. Geboren worden in uw ogen. Leven op uw wangen. Sterven in uw mond. Sonja. Amai, stop. Nee. Ja. Ik was jaloers. Echt? Amai. Ja. Het werkte, bij mij werkte het al. Echt? Het werkte bij mij al. Maar er komt er nog eentje, hè. Dus wat komt er dan na de romantiek in de soap? Wat, hè? Altijd bedrog. Bedrog. is- Oké? De tweede scène is met bedrog. Oké? Doe maar. Actie. Muziek. Sonja, Ja? ik moet u iets... Wij moeten u iets zeggen. Ah ja. Het is niet waar, hè. Ja, je weet dat ik u dood graag zie, maar Maar dat is heel goed. Ja? er is sinds kort iemand anders in mijn leven. Nee. Ik ben verliefd op uw beste vriendin. Wat? Op Connie. Ja. Sinds kort zegt hij, maar het is eigenlijk al een tijdje. Wat blief? Ga ze sloerie. En ga je ook sloerie. Rustig. Nee. Maar nu gaan we doorspelen. Ook schuif eens op. Kom on, schrap. Wat in de soap, dames en heren, komen we dan nu bij de uitgestelde kus. Oh, gij rotte smeerlap. Oké, nee. Dan is het nu tijd voor de uitgestelde kus. Maar je weet toch dat dat in soap eigenlijk nooit gebeurt, want er kijken ook kinderen naar. Dus net voor dat ze kussen, stopt het en wordt er kut geroepen. Ja, we gaan kut. Hey, amai, dat vind ik direct wel. Amai. Ja, zeg ja, goed. Je ziet wat het is voor kinderen, ga roept uitgestelde kut. Zeg, knippen eruit. Dus Oké, zijn we klaar? Is dat ook met muziek? Ja, natuurlijk. Dus de uitgestelde kus. Kus. Oké. Muziek. niet met de tong, hè. Is het met tong? Nee, Ik weet het niet met de tong. Doe maar met tong. Connie, Ja, Kurt. het is Lars. Oh, ja. Sorry. Ja, Lars. Connie. Oh, Lars. Oh, Connie. Lars. Connie. Sorry, Connie. Sorry. Oei. Sorry.